Hoe is het? Mag ik even... Auw. Mag ik even kijken? Ik ga eens even aan de kant. Kropje zit hartstikke vol. Oeps. Kijk eens even. Het is wel weer een lelijk monster. Helemaal goed. Kijk, daar zit hij dan lekker met zijn volle krop. Uit de buiken. Nou, blijkbaar is mama even afgelost door de papa. En die zal nu bij het duivenkind zijn. Dus we gaan eens even kijken. Nou, dan kom je bij zijn appartement. Dan zit hier duivenkind 1. Daar zit duivenkind 2. Heb jij die flat van je zus gepikt? En hier is mijn vriend. Nou, eens even kijken hoe die baby eruit ziet. Ga eens even aan de kant. Oi, oi, oi. Kijk nou toch. Beest is 2 keer zo groot vergeleken met gisteren. Oh, wat een zitzakken. Kijk nou toch. Hoeveel die al... Toen had ik hem ook op mijn hand, maar dan was hij de helft zo groot. Gee. Het is dat ik weet dat hij er zo uit hoort te zien. Nou, het kind is nu 6 dagen oud. Dat is even aan de kant. En kijk, daar zit hij. Ik kan niet zo goed filmen in dat hok, in die til. Zeker niet als hij de wacht heeft. Ze doen het dus nog steeds om en om. En nou ja, dat ziet er allemaal goed uit. Hou eens even op, joh. Dus ga maar je kind voeren. Nou, duivenkuiken, dat is 1,5 week nou. En best weer een lekkere kledder. Vader en moeder wilde ik zeggen, die zijn af en toe gewoon even eraf. Hier zit moeders. Vader zit erin. Alweer bereid voor om een nieuw nest te maken. Maar dat gaan we niet doen, vriend. Zo. We hebben eten gekregen. En nou, mama zit even lekker te eten. Het kind zit op zijn troon. Of haar, ik weet het nog niet. Nou, ziet er toch schattig uit. En pa zit dus hier. Maar duivenkuiken, dat is 1,5 week nou. En best weer een lekkere kledder. Vader en moeder die zijn af en toe gewoon even eraf. Hier zit moeders. Vader zit erin. Hij is alweer bereid voor om een nieuw nest te maken. Maar dat gaan we niet doen, vriend. Maar, zo. We hebben weer eten gekregen. En nou, mama zit even lekker te eten. Het kind zit op zijn troon. Of haar, ik weet het nog niet. Ziet er toch schattig uit. En pa zit dus hier. Nou, we zijn weer even een paar dagen verder. En dat duivenkind, dat is nu dus 2 weken. Ruim. 2,5 week. En kijk toch eens eventjes. Pa en ma zijn even in geen vel of weeg te zien. Die zijn aan het ontbijten. Het is een wiet of zo, lijkt wel. Hartstikke mooi. En het zal allemaal wel goed gaan. Het enige is natuurlijk wanneer hij gaat vliegen. Dat hij dan niet te ver uit kan vliegen. Anders dan dondert hij die til uit. Dus dat vind ik wel een beetje spannend. Maar... Oké, daar komt de papa. Hoi vriend, hier. Daar komt is kind nummer 2. Nou, is bijna het hele gezin compleet. Nou, hier zitten pa en mama op mijn hand te eten. Daar zit het kind. Die wordt weer weggejaagd. Ja, zo lief zijn jullie niet, hè? Gaat er eens even af? Ja. Kom. Hier eten. Ja.
die jaagt hij toch niet weg, die kip. Deze zijn dus gewoon happy samen. Echt een set. Maar die kinderen moeten het een beetje ontgelden. Nou, nadat ze zelf hebben gegeten, gaat ze hier nog niet eten. Ik kan me niet voorstellen dat het kind niet eten krijgt. Ben je zo onaardig. Zit van de kant, ja. Nee, ga je dat niet doen als ik film? Wel toch. Maar ze zitten het nu voor te doen voor hem, hè. Hij moet ook gaan pikken. Dat duurt altijd even voordat ze dat snappen en totdat ze dat ook willen. Nou, geef dat kind eens wat te eten, joh. Bijna zielig, hè? Ze doet het gewoon niet. Ze gaat het wel doen, hoor. Ze is namelijk een supermoeder. Nou, kijk toch weer eens. De hele duivenfamilie compleet. Pa zit beneden. Ma zit het bovenappartement. En de twee kinderen zitten op het dak. En het laatste kind zit natuurlijk nog binnen. Maar die twee kinderen die mogen niet dat plankje eten. Pa is nogal, hoe zeg je dat, bezitterig. Kijk, dan gaat hij daar eraf jagen. Het is elke keer de hele dag hetzelfde. Het is best wel lullig. Nu zit hij daar. En nu gaat hij bij zijn vrouw zitten, dat is wel lief. Maar die andere twee, die worden niet heel erg geduld. Kijk, hij is wel weer aan het... Ja. Ondertussen zit dat kind hier gewoon lekker te zitten. En die wil natuurlijk ook eten. Maar daar zijn ze dus niet meer zo schuldig mee. Maar dat zagen we bij die vorige ook. Uiteindelijk zal die zelf gaan eten. Dat is prima. Het filmen is een beetje lastig sinds ze in die til zitten. Want ik heb maar één ingang. Ik kan hem niet even aan de kant zetten. Dus hij blijft dan weer ontzettend... Ja, wat is hij aan het doen? Nou ja, dit dus. Lekker, is het lekker? Lekker een beetje een vingertje. Ja. Ga maar je kind even eten geven, hè? Gelukkig besteden ze toch nog wel wat aandacht aan dat kind. Ja? Kijk, hij is mooi zitten zo. Ik denk aan zijn krop te zien dat hij net te eten heeft gekregen. Dus dat is prima. Dat doet ze dus nog braaf. En jij bent gewoon een ontzettende druktemaker. Dat wist ze al, hè. Ik leg er nu tegenwoordig wat grind of graan weer in. Dan kan ze voordoen hoe je dat moet eten. Ik zal het een beetje zien. Kijk, er gebeurt van alles in die krop. Moet hij niet eten, dat kind? Hè? Nou, ze is gewoon even lekker lieve mama aan het spelen, denk ik. Daar
Huiverkuik is nu 3 weken. En ze heeft hem dus nu zover dat hij inderdaad ook gewoon graantjes eet. Dus dat is mooi. Hij piept nog wel. Nou, hij eet zijn graantjes. Het wordt alleen spannend als hij dus gaat uitproberen te vliegen. Duiven die groeien op randjes naast het water en die verzuipen ook niet allemaal. Dus ja, hij moet het dan in één keer moet hij het goed doen. Maar goed, hij vordert gestaag. Ik ben benieuwd.